Hallo lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Ik ben Jasper en vandaag gaan we kijken naar een heerlijke vrucht, namelijk de vijg. En ja, wanneer kan je die oogsten? Een sneak preview, niet alleen wanneer die rijp is. Maar wanneer is een vijg dan rijp? Want zoals jullie kunnen zien hangen er nog heel wat aan die nog niet rijp zijn. Nou, de vijg staat er onbekend om heel overvloedig te zijn. Dat klopt, hij kan heel veel oogst geven. Hij kan 2 en in sommige omstandigheden zelfs 3 oogsten per jaar geven. Deze zijn nu al rijp, kan ik al van oogsten. Deze gaat nog wat langer duren. Sommige mensen zeggen dat het echt maar 2 keer per jaar is. Sommige mensen zeggen 3 keer. Hier zie je de tweede en de derde, maar daar ga ik zo meteen nog wat meer over uitleggen. Even kort samengevat, hoe zie je dat vijgen rijp zijn? We hebben verschillende formaten, verschillende diktes. Ze zijn aan het begin altijd een beetje klein en groen. Ze zijn dan nog hard. En als ze wat rijper worden, dan gaan ze een beetje hangen. Ze zien er wat zachter uit. Je kan erin knijpen. Ze worden ook gewoon echt, ja, je ziet het. Deze kan gewoon helemaal opengescheurd worden. Dan is het al heel duidelijk. Maar ja, als je er een beetje in kan knijpen, dan is het al meestal al wel prima. We zullen er eens eentje gaan opensnijden en dan kunnen we hem van binnen bekijken. Deze had ik met een zakje zoals deze hier zo beschermd, zodat de vogels er niet bij kunnen. In het verleden deed ik dat nooit, want er komen meestal toch wel genoeg aan. Nu ik dat speciaal voor deze video heb gedaan, en ik verkocht. Ze rijpen zoveel beter op deze manier. Ik ga ze voortaan allemaal beschermen. Kan ik zeker aanraden. De meeste vijgenrassen kunnen in het voorjaar op het hout van vorig groeiseizoen vruchten aanmaken. De oogst hiervan wordt in het Engels vaak de brebakrop genoemd, in het Nederlands voorjaarsoogst. Ook al oogst je die zo'n 3 maanden na het vormen in het voorjaar pas, dus rond juli, begin augustus. En trouwens planten vervroegd met een vervroegd voorjaar, zoals in een kas, soms zelfs in juni al. Er zijn ook soorten die de eerste breba-vruchten eraf laten vallen. En dan vervolgens volop focussen op de mainvruchten. Of de mainkropvruchten. Het voordeel daarvan is dat je dan natuurlijk een betere mainkrop krijgt. Het nadeel is dat je geen prebakrop hebt. Ondanks dat zijn die soorten vaak wel heel erg lekker en daarom dus zeker de moeite waard. Deze Panache is een goed voorbeeld van een plant die dus volop op de mainkrop focust en meestal de breba vruchten laat vallen. Het gebeurt heel soms dat ze blijven hangen, maar meestal vallen ze er toch wel gewoon van af. En die vruchten van de mainkrop die beginnen op het nieuwe hout te vormen van de nieuwe groei na de langste dag. Dus 21 juni meestal. Als je ze in een kas hebt wat eerder. Maar na de langste dag beginnen die dus te vormen. En die onder ideale omstandigheden kan dat vormen van vijgen constant doorlopen. Zoals we hier bovenin ook een beetje kunnen zien, zijn er op verschillende plekken allemaal kleine vruchtjes, nieuwe vruchtjes aan het vormen op het allernieuwste hout. En dat is dus die doorlopende oogst of doorlopende mainkrop. In Aziatische landen, zoals bijvoorbeeld Thailand, gebeurt dat heel veel. Die continue doorlopen van de mainkrop. Hier in Europese landen eigenlijk alleen in de warmere gebieden, zegt men. Zelf merk ik al meerdere jaren dat de planten een langere tijd mainkropvruchten blijven aanmaken. Dus dat ze nieuwe kleine vruchtjes op de plant bij blijven maken. Ja, het zijn duidelijk later gevormd, toch 1,5 maand verschil. Dat zie je ook goed aan de dikte. Zelf merk ik dus gewoon dat er een doorlopende mainkrop is en dus een tweede en een derde oogst. Maar niet iedereen is het daarmee eens, maar ja, dat mag. Maar ik heb zelf ook de overtuiging dat het microklimaat heel erg van toepassing is. Ik zit hier in Nijmegen in een heel warm microklimaat en de oogst blijft hier langer doorgaan dan ik bijvoorbeeld op Facebookgroepen bij andere mensen zie. Ik heb zodoende vorig jaar ook gewoon prima tot half november nog kunnen oogsten. En ja, dat komt gewoon deels door het weer en deels door de soorten die ik heb, die ook gewoon wat beter tegen de kou kunnen. Dus ja, ik heb gewoon heel veel geluk, maar ook goede soorten. Heb jij vijgen in je tuin? Tot wanneer kan jij meestal oogsten? Laat het me alsjeblieft even weten in de reacties. Want ik ben toch wel heel benieuwd wat mensen hier verder merken. En ja, wanneer je vijgen kan oogsten is dus afhankelijk van het ras wat je hebt. Door verschillende rassen te nemen en er zelfs enkele in een kast te zetten, kan men in theorie eigenlijk vanaf juni tot december oogsten. Zonder kast is dat afhankelijk van het soort. Vanaf ongeveer eind juli tot eind november, maar dat is dan weer afhankelijk van de nazomer / eerste nachtvorst. Dus dat verschilt altijd een beetje, maar het is wel een mooi gemiddelde.
Je moet ze dus vooral een beetje goed in de gaten houden. Ze zijn eigenlijk de hele zomer door aan het rijpen. Als ze wat dikker beginnen te worden, dan moet je er beter op gaan letten. En waar je dan precies op moet letten, dat kan je altijd nog even terugkijken in mijn video 5, rijp. Hoe zie je dat? En ja, gewoon vooral goed in de gaten houden. En wat ik zelf ook aanraad, is die zakjes eromheen doen om ze tegen de vogels te beschermen. Want als ze echt goed rijp zijn, smaken ze wel veel beter dan als je ze wat te vroeg hebt geoogst, zodat je de vogels voor bent. Nou, hartelijk bedankt voor het kijken van mijn video. Als jullie nog meer willen leren over vijgen verzorgen, of zelfs vijgen vermeerderen, bijvoorbeeld stekken of zaaien en waarom je voor welke zou kiezen, dan zou ik zeggen abonneer je op mijn kanaal. En ja, om nog even kort samen te vatten, hoe bepaal je nou, of wanneer kan je nou je vijgen oogsten? Ja, zodra die rijp is.